Ja, zo, ik fiets al verstand op mijn eigen tijd. Maar het is eerst tijd van... Ho! Check! Op Pinkstermanje is het altijd de fietsafsterdentocht. En het is net een wedstrijd, jij liekers bij het racerijden. Want toen meest maar 25 km per uur fietsen. Nou ja, zo hut fiets ik net eens. Het is wel een heel groot evenement, want er doen ongeveer 15.000 mensen om mij. Vorige week zei je al dat groep 6, 7 en 8 van basisschool de Rijnboog uit Tersel vertrok om 230 kilometer echt te fietsen. Ze doen dit vanzelfs net in één dag, maar ze sliepen onderwijs. Aan ze zag je hem hoe het maar een jit en werd ze al je les van haar. Aliet had les van tikken en de rare panda is ook griezelig actief. Maar eerst onderwijs naar het kwattenijs. Een soort belangstelling verliezen wieken van de Friese regisseur Steven de Jong. Dat kwam om zijn film Leven Boerenliefde in de Tuchinski bioscoop in Amsterdam in première ging. Er spelen een soort bekende acteurs in mij, Nico Statum Dagelet en Cas Jansen. De film gaat over een boer die verliefd wordt op de presentatrice van een televisieprogramma. Het is de 10e bioscoopfilm van Steven de Jong. Hij had Big X Snuf de Hond en de Chameleon-film maken. Leven Boerenliefde is voor een grutpad in Friesland opgenomen. De film is nou ook in de bioscopen te zien. De manege in Belsum is begonnen met een bijzondere therapie om pesten te gaan. Hinders kunnen daarbij helpen. Door het lijden van een hinder kan de band meer zelfvertrouwen krijgen. Groep 8 van de Vogelsang in Belsum kregen een demonstratie. De band zag hoe hinders met elkaar omgaan in een groep en kunnen daarvan leren. Je negeert de hinders en dan merk je hem ook dat je lichaamstaal goed genoeg is voor de hinders om niks weer om te doen. Want je hem door de hinders ik niks. En zo werkt het dus ik weer in de klas. Nou, de hinders jouwen je kracht. De hinders jouwen die kracht? Ja, dat vind ik ook. Je wist eerst een beetje onzeker. Ja. En dan denk je van nou, ik heb zo'n groot hinder on, dus dan zit het wel goed. Ja. Een huis dat staat op Zumba-eiland. 800 cd's had ze verkocht. De band van basiskwallen Mooi Taki uit Bitgemolen. In februari had ze vestkopnaam van band op Sumba, een eiland van Indonesië. De verkoop had €3500 opsmieten. Clara Rulman van de stichting die het opkomt van band op Sumba had ervoor zorgen dat het geld goed terug komt. Ik ben er eerst geweest om die clips in te litten en om met de squallen te praten van wat hij nodig. En de laatste weken ben ik de weg in gedongen met een auto vol spul. En dat was natuurlijk fantastisch. Dus ze stonden er al bij te juichen. En helemaal die computer, dat was natuurlijk geweldig. Maar het geld is nog net op. In Kwatten wil Clara weerom naar Sumba om daar een wetterput aan te lezen. Dat werd een langdurige project. Dus misschien kan ik over een jaar of 2 jaar nog een keer komen om zien te litten dat ze er inderdaad wetter gaat. Dat is mijn droom en daar ga ik voor. Alversterden bij fietsen is Alverstempels helje. De start wie gewoon in Tersol op squallen. Van Tersol fietsen ze naar de eerste stad, Snits. En daar kregen ze dus ook de eerste stempel. Jonken het fietsen doggen zich alle keer uitstapjes en excursies. We gaan naar de Dokkum Vlaggencentrale. En we zijn al bij Nooit Gedacht West. Ja, wat hebben we nog meer dan? Je hebt ook shoppen West in Balsum. Ja, dat is heel gezellig. Ik heb voor mijn zus een cadeautje gekocht. Make-up. En ik heb voor mezelf nog wat snoep gekocht. En na het shoppen nog het laatste stukje van die dag naar de camping in Witmassen. Niks uitresten. Huppakee, de tinten moeten opzet worden voordat het begint te ruimen. Elke jong die je moeder niet. Even rustig. En dan sliepen elke jong s'avonds nou in een tentenkamp. En die fietsen elke dag gemiddeld 46 kilometer. En ondertussen doen we allerlei dingen zoals je hoort bij het Skaatsmuseum West en nog allerlei dingen. Dus. En wat vind je toch nooit het leukste? Nou, ik vind sliepen wel heel gezellig.
Dat is sowieso heel erg leuk, maar Sliepen met zo'n grote groep, dat is natuurlijk altijd lekker ouwe hoeren en keten. ja, tuurlijk. De eerste week wordt het jou weer in de camping, dat de leraren erom kwam, dus dat vind ik wel leuk. Dus, Hebben de famkes ook pesten? tuurlijk. We hebben in de tent geweest en in de zaklampen en dachten dat het onwarm, dat het weer warm met de zaklampen en gewoon eronder, onder de tent en ja, van alles. Wie het nooit ziet, mijn zoon gooien. En na de jongensactiviteit kroepen ze alle keer de tent in. Nou, hoi. Goedemorgen. En dan moet alles eerst weer oprommen worden voordat er via de fiets worden kan. Daar gaan ze weer. Op pad naar de volgende stad. Haas. Ja, super stoer. Volle kilometers fietsen en dan echt nog in een tentje sliepen. Het is heel gezellig, maar het is ook best spannend. Gelukkig hoeven we hier net bang te wezen van leeuwen, zoals in Tanzania. Of van een schorpioen in de woestijn. Want ja, als de maas wekker wordt, dan moest eerst die skoeg omkeren om te zien of er niks inkroept is. Want één stek van een schorpioen is deerlijk. Liek als een biet van een slang uit het oerwoud. Dan kun je maar beter veilig op een fiets zitten in een skikkerlontje. Hey, Haliet. Hallo, Reinoud. Zit u net op een fiets? Ah, du bent op safari in Friesland. Nou, het gaat er wel wat van. Ik ben hier namelijk in Ries. En ik zit op ziek een heel gevaarlijk beest wat hier in de bossen libbert. Ja, roep maar een machinegeweer zeker. Ja, daar was vanzelfs echt voor oppassen. Nee, ik zal ziekje om tieken. Tieken? Dat bent toch van die bisjes die haar een vers biedt in hoen? Ja, die bedoel je toch? precies. Maar ze vindt niet alleen nog maar hoen heel lekker en hinders en skiep en kotten. En tiek vindt het bloed van meestelijk oh zo lekker. Oh ja, dat raakt wel eens jet, ja. En het schijnt dat ze de slimste ziek verwerken kist. Ja, dat klopt. De boswachter van Ries die is echt bieten toch een tiek en die is de heel slim ziek van West. Hoi. Hey Ries. Jochen en Lieden, ben jou bieten toch een tiek? Klopt. Hoe is het nou met jou? Dus ik hier lijmziekte. In principe die lijmziekte nou oer. Maar ik heb nog steeds een hele grote lijst van allerlei dingen. Burg. Dus ik ging jongens al heel betiet sliepen. Ja, ik heb les van de gewrichten, de knibbels bij gelijks. Zo nou en dan van de egen. Mijn luchtwegen binnen nog wat gauwer ontstoken. Hè? Dus dat is verkouden best, of dat is mijn voorhoofdhaltontsteking heeft. Maar wat volkswaardiglijker is, dat is dat ik les heb van kan me niet zo goed concentreren meer. En zeg maar mijn kwarte termijngeheugen, dat komt erop deel dat wat ik juist te dienen heb, dat weet ik juist niet meer. Dat is best een hele hoop erge klachten bij elkaar. Ja. Naar een jochen hier. Naar een jochen hier. Maar je bent nou wel boswachter en je mij naar worden boskien. Ze beginnen hier op een zoonpaard. En dat is heel bewust. Want in zo'n zoonpaard heeft de minste kans dat ze een tieks in het leven renst. Hoe kan dat dan? Nou, want die zitten eigenlijk het lauw zitten die in de vegetatie. En vegetatie dat houdt in zeg maar bjemke of lege struikjes, hè, of gas langs de zijkanten van de paarden. Dus liet zich nou niet van boven iets aan BM op u vallen? Nee, die kans is gering dat dat gebeurt. Ze zitten eigenlijk heel leeg bij de grond. En wat kun je nou doen om je te beschermen tegen tieken die op je springen nou, worden? eigenlijk ben ik al in nieuwe training, want ik moet eigenlijk mijn mouwen naar beneden doen. Nou, dan ben ik in extra. Ja, bij dat, maar zo. En dan zoek ik eigenlijk zeg maar mijn boksen, hè, even bij de zakken doen. Ja? Maar eigenlijk is het dan ik nog zo dat mijn broek, die is green, hè? Dat is natuurlijk bij een boswachter jij dat zo. Maar eigenlijk is dat niet goed. Want zeg maar, als er nou een tiek op die rent, en dat krijgt heel goed zien op die jerms, hè, die zijn nog net helemaal bruin, en dan krijgt die tiek vallen beter zien. En ze vallen net op door zijn broek. Ze vallen net zo. Maar een broek hennen op die bieten kunnen? Nee, dat nee, is dat niet. niet. Oké. Nee, ze moeten altijd op die blanke vel. En de boksen met
om een broek heen, Ja, zodat precies. je dus Ja. net onder hem. Ja. Het is net Dus zo is maar, hele hip. maar- eigenlijk is het zo van, mijn een kwarte broek het bos in, dat is niet verstandig. Oké. En waar is nou een plak dat we zijn tiek zien? Ja, nou, zeg maar, dat zo, hier is maar aan de zijkant van dit paard wel wijzen kunnen. Als het oerlege strukjes heeft, dan zus hier is maar een bjemke. En als het op een langs kaast, maar die broek of maar die bleert voort, en er zit dus een tiek in, dan kan die onder die huid komen. En dan, ja, die beesten die hebben, ja, moest maar eens zien. Dat zou ik kennen. Nou, deze zit nou toevallig niks op, want dan zou ze het onmiddellijk Ja, tuurlijk. zien kennen. Als ze op mees zitten en ze zoeg beloerd naar binnen, dan worden ze grutter, of niet? Nou, wat op een gegeven moment gebeurt, dat is dat zo'n beestje, dat zit op die rent ergens naar ta. Dat is vaak een warm plakje, kan dat wijzen. Nou, dat is bij de knibbel, met die broek wat nauwer wordt, of zeg maar op een ronde van die onderbroek, of bij de holle, zeg maar, kan dat wijzen. Eigenlijk overal kan dat wel wijzen. Maar wat dan gebeurt is, dan gaat hij met zijn kopje, en het heel iets kopje, gaat hij in die vel gaat hij zitten. En als je dan in die vel zitten gaat, dan begint dat een beetje te jokje. Ja. Dus, want dat jij het net zo natuurlijk, dus die lief reageert erop. En was dan vaak dorst, dus dan begint al te klauwen ergens, als het dan ergens is. Nou ja, die liedjes die kerst ik bij wijze van spreken zelf uitklauwen, maar over het algemeen, als het met zo'n beest, dat zit al 24 uur op die, voordat hij dan een keer begint bloed te Helemaal zoeken. jokt ervan. Ja, Ja. dat gebeurt ik altijd. Ja. En als dat dan juist, of vernemst, nou dan is het zo van, dan moest je maar eigenlijk die fut helje. En dan moest er eigenlijk dan zo weinig mogelijk aan zitten. Ja, dat maar is dan moest je moeilijk. net irriteren. Alice, moest eens komen, want hier zit er in. Ik zie toch dat het echt niet kan, maar als de temperatuur 4 graden tot 4 tot 10 graden, dan binnen ze al zichtbaar. Nou, zus nou wel hoe liedjes dat is. Piepliets. Ja, hartstikke liedjes is dat. Zie, mooi onder ronen van het blad. Best de meeste kans heeft om hem zeg maar, op te rennen. Dus daar zit er. Ja, Hans, ik had er een. Hier, ik een mini. Hier zit dus een tiek onder dit blad. Nou ga ik met mijn hoorn de longens om te zien hoe snel zo'n tiek dan op die hoed zitten gaat. Maar wat ik me bieden kan, veeg ik hem erover zelfs. Kijk hier maar. Dan ren ik dus toch het bosk en dan rijd ik dit blad om met die opzet. Ja, ja, ja. Daar rent hij al. Voet. Dan zit er toch heel gauw op die lief, hè? Snel, hè? Ja. Deze tieken die komen van een koe en haar zich helemaal vol soert met bloed, toch? Ja. En dan heb ik zien hoe gerut ze binnen, hè? Gigantisch. Maar wie zei, voordat ze zich vol soert hier met bloed, lieke lieds. Precies. Ja, dit zijn precies dezelfde beestjes. Zo iets winnen ze. Dat zit helemaal vol met bloed. Zij worden haast 10 keer zo grut als wat ze 10 keer zo gerut. Ja. En hoe kan het nou dat zo'n lieds beestje zo'n invloed had? Ja. Hij wordt geboren en uit een eiken en dan is hij nog net besmet. Dus dat doet er bij zijn gastheer. En dat kan een muis wezen, dat kan een vogel wezen, dat kan een ree wezen. Maar dat kan ik een meeske wezen. Dus het is net zo dat alle tieken automatisch het virus van Lyme bij zich dragen. Dat is maar een deel van de populatie, zeg maar. Ja. Goed. Vol naar het bos. Gewoon het bos Reinoud, nou jest het. En daarna even controleren, want weer maar pieppietse beestjes. Maar ze kunnen hele grote gevolgen hebben. Tot de volgende keer. Hopsa. Hans en Grietje doe ik het boskie. Nou, mij niet gezien. Ik doe het zwembad in. Wij zijn haast de CC-kwartier, maar wij gaan de stuk gaan. Zwemmen en fietsen, Jim, jou en ik hielden al nergens om, hè? Hey, doe! Dat zijn die halve sterrenfietsers. En ja, dat zijn Agnes en Reze. En ze zijn bij het Omroep Friesland gebouw. Hey, kom maar binnen, ja?
Dan zorgen wij intussen even hoe actief de rere panda is. Everybody get up. Dit is de Lietse panda. En die wordt ook wel rode panda neemt. Die naam had ik gekregen omdat het natuurlijk helemaal reed van kleur is. Het is geen familie van de reuzenpanda. En je weet te vers wordt dat de reuzenpanda die grote zwart-wit is. En dat is er geen familie van. Het is een eigen soort. En je zoon denkt dat familie van de reuzenpanda is omdat hij ik van bamboe houdt. Maar dat is net zo. Ze komen voor in Azië, en met name in de bamboebossen. Ze worden bedreigd en dat komt omdat in de bamboebossen waar ze voorkomen, daar wordt volle kapt. En ja, ze zitten bovenin de BM natuurlijk eten van de bamboe. En op die manier kunnen ze gewoon net meer leven in de natuur. Ik vond hem terug de mees, omdat, vanwege de vacht. Dat is natuurlijk hartstikke zacht en dat vindt de mees heel interessant. Dus dat is de reden waarom ze dus haast uitstomen zijn in de natuur. In de dierentuin zijn nog wel iets panda's te zien. En dat komt omdat er een bepaald vakprogramma bestaat. Wie zelf had ik een mansje en een wiefke. Die daar aan de heren eigenlijk iedere jaar een jonghoorn had. Soms een tweeling. Op deze manier zorgen we ervoor dat er in de dierentuin overal nog iets panda's te zien zijn. Ze kennen ze goed klimmen omdat ze natuurlijk enorme klauwen hebben. Ze hebben flinke nagels wat ervoor zorgen dat ze de in de BM zetten kunnen en heel makkelijk de BM klimmen kunnen. Onder de fietszolen hebben ze alle hieren zitten. Wat ervoor zorgen dat als het glad is op een BM of op een rotsen of waar ze maar opklimmen willen, dat ze grip krijgen en dus ik net uitgeleid zijn. Is dit nou de Rijnborg uit de Zol? Ja! En je had er zeker heel een dagje in zin aan? Ja! Ga je me zin aan? Ja! Oké. En doe eens Renze. Ja, en dat is Agnes? Ja, dat weet ik. Hey, Renze. Hoeveel kilometer ga je hem nou al fietst? Nou, we moeten nog naar de Zol. Dat is van hier ongeveer 15 kilometer. Dus we hebben al 215 fietst ongeveer. 215 kilometer fietst. Want je... Heel misschien wil ik eigenlijk wel mij fietsen. Fietsen dat wel goed, Agnes? Ja, echt. Oh, oké. En ga je met ik leuk hoor? Ja, hartstikke leuk. Ja, ga je met echt leuk hoor? Ja. Jongen, en ga ik pinen? Dat denk ik wel. Maar oorlog blijven of net? Nee, geen bleden, maar wel spierpinen. Ja, dat wil ik wel hebben. Want hoeveel dagen ben je nog aan het fietsen? 4. 4 dagen. Oh. En ga je me wat vervelends of juist wat leuks bij maken? Nou, juist wie wel. Een vrouw, maar wij gingen de bocht om en die vrouw reed gewoon door de rij heen, maar toen wij de bocht maakten. Dus ik ben al een van de begeleiders in de berm. Oeh, en de ambulance erbij? Nee, dat net. Oh, gelukkig. Maar je mag er ook wel wat leuks bij maken? Ja. Wat vind je er nou echt leuk? Ik vond de dak met vlaggencentrale heel leuk. Ben je derde geweest? Ja. En dan heb ik een vlag aan mij gekregen? Ja, een hele grote gong. Eerst een foto maken en toen kregen we die, toen we fut gong op een hele grote vlag. Super buik. Hey, dan had ik nog even een quizje van je. Dan kan ik even sasteen. Dat is even het doors. Hey, jongens, we proberen het even. Je hebt alle steden ga je met fiets, toch of net? Ja. Oké, nou dan wil ik van je alle steden wil ik weten binnen 40 seconden. Dan gaan we. Ljouwert. Snits, ja, check. Drielst. Frentje, Jerk. Dokkum, Jerk. Stavoren. Sleert, hielpen. Ja, staren. Ha. Bolk, hazen. Haha. Oké, jongens, we gaan erop uit. We gaan naar Terzol, naar de Rijnborgen. Oké. Dit weer even deze weekend. Na je weekend check ik je weer. Ik hier op een fiets. Houdoe! Fietsen!